Eline de Munk en Armand Eranosian dansen voor u hun favoriete dans, de samba. Hey mama, it's that shit that makes you move, mama. Get on the floor and move your booty, mama. With a blast master blasting on the drummer. Cutie, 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 move your booty. Shake that thing like a Superman. Hey shorty, I know you wanna body. The way your body looking when you really feel naughty. Cutie, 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 move your booty. Shake that thing like a Superman. Hey shorty, I know you wanna body. The way your body looking when you really feel naughty. A big time stopper, a big time stopper. So when you try to try the girls in the club with the big drum poppers, and when I make a love, my hips hop, it never quits. No, we need to carry on, need the clips. No, the one squeeze to the one squeeze this, that showstopper, and that sheet rockers, number one sheet rocker. Now y'all know who we are. Y'all know we're the stars, steady rocking on, and you're full of fire. how we're rocking it, girl. With our bodyguard, She be the G. from the crew. This is the drama, hey mama. It's that shit that makes you groove, mama. Get on the floor and move your booty, mama. With a blast, master blasting up the drummer to shake your bum, mama. Come on now, mama. It's that shit that makes you groove, mama. Get on the floor and move your booty, mama. With a blast, master blasting up the drummer. Geen piano meer vandaag, Eline? Nee. Nu moet ik wel zeggen, ik vind deze samba nog mooier dan vorige keer. Het lijkt wel alsof hij wat volwassener geworden is. Ja, hij zit zo al een tijdje in uw lijf en het is geweldig, echt waar. Dank aan alle mensen thuis dat wij hier mogen staan in die finale. Dat is zo onwaarschijnlijk leuk. Ja. En je hebt het niet alleen aan de mensen thuis te danken, maar ook aan deze vier. Davy, een lekkere samba is dit. Zeer zeker. En wat me heel veel plezier doet, Eline, is dat je mijn raad ook hebt opgevolgd van niet naar beneden te kijken. Je hebt een hele mooie focus doorheen de dans gelegd van op Armand en de hoogte naar het publiek toe. Je hebt ook alle stappen goed proberen uit te voeren. Het jurkje ging echt wel op en neer. En ik moet zeggen, ik heb echt Eline een danseres gezien. Geweldig. Goed zo. Evgenia, ik zag jou de hele tijd meebewegen. Dat is goedkeuring, neem ik aan. Ja, je kan het heel goed aflezen. Eline, jij bent zo sexy. Jij bent zo sexy, sexier dan de samba zelf, dan de muziek, dan wie dan ook in deze zaal. En deze samba was 1000 keer beter dan de eerste keer. Je bent veel korter, veel strakker in de bewegingen, betere timing. Jouw basisfiguren, zoals voltas en promenade runs, zijn heel goed uitgevoerd. En eerlijk, in een paar weken tijd, gesyncopeerde timing van de samba voor elkaar te krijgen, heel knap. Goed. Weet je, in de danswereld zeggen we, u bent gepromoveerd naar de volgende klasse. Kijk eens aan. En dat is misschien het klasje van Dina, wie weet. Wie weet, met alle plezier zou ik zeggen, Eline. Ja, ik kan mij nog levendig die finale herinneren. Eline, ik denk dat de zenuwen nu door jouw lijf gieren. Denk ik zag het toch toen je daar moest beginnen. Een beetje aarzelend, maar... Ik vond jullie samba altijd al goed en ik heb jou altijd heel goed gevonden als danseres. Je hebt het vanavond ook nog eens bevestigd. Het is geen simpele choreografie. Heel veel verschillende ritmes. Armand heeft altijd het maximum uit jou proberen te halen. Je hebt dat ook met glans steeds gedaan. Je danst ook alles uit. Tot op het laatste blijf jij in je rol, wat ik heel sterk vind van jou. Dus ja, hier en daar waren de armen soms een klein beetje slordig, maar... Dat steken we op. Het is finale, een beetje de vermoeidheid ook, denk ik. En iedereen moet er heel hard voor werken. Voor mij ben jij gewoon top. Goed zo. Ronnie, jij zei VTM, dat voor vele toffe meiden staat. En met die toffe meiden bedoel je uiteraard ook Eline, hè? Zonder twijfel. Kijk, we waren even in carnaval in Rio. Het was duidelijk samba. Ik heb de 3 verschillende ritmes gezien. Ik heb de 3 quarter-one gezien. Ik heb de 3 achtste, een kwart, die achtste gezien, de slauwkwik gezien. Ik heb alles in samba gezien wat ik wou zien.
super samba. Ik heb bouncing gezien. Ik heb breaks gezien. Wat kan ik nog meer wensen? Kijk eens aan. Eline, je zei in het filmpje net dat je de allereerste keer niks hebt gehoord wat de jury gezegd heeft. Hoe zit dat nu? Ja, het was oké. Ik heb het goed gehoord. Ja, dankjewel. Ik heb vooral sexy gehoord. Goed onthouden. Eline en Armand, dames en heren. Da-da-da-da-da.